weg naar het hoge noorden. Het is een stiltecoupé. We zijn net overgestapt, Zwolle. De rollen zijn wel meer voorbij. We gaan er heel eens. Vandaag. Groningen. Nee, niet verklappen, joh. Oh ja. Dat is mijn broer hier, Hans. We zijn hier in het Stripmuseum in Groningen. Het Nederlandse Stripmuseum. Het Nederlandse Stripmuseum. Vertel jij eens even, waarom ben jij hier? Wat is de reden? Ik ben hier omdat ik hier twee schilderijen mag tentoonstellen. En eigenlijk heet de tentoonstelling van penseel tot kwast. Dus dat betekent dat er gewoon toch wel een aantal striptekenaars hier van heel klein tekenen. Mm-hmm. Gewoon uiteindelijk gewoon besloten om wat groter werk te maken, wat ik eigenlijk al heel erg lang doe. Ja. En dat is plotseling gezien. En ik mag dus meedoen aan deze tentoonstelling met behoorlijk grote namen allemaal. Dus daar ben ik wel heel erg blij mee en trots op natuurlijk. Ja, maar ja. Welke grote namen bij hebben we het over? Ja, Frank Ken was van Guus Vlater, Hergé van Kuifje, Peter Pontiac. Ja, die hele bekende jongen uit de jaren 60. Nou, meer in de jaren 70, 80 eigenlijk. Hè? Ja? Dus een underground tekenaar. Nou ja, dat zijn hele bekende jongens. Dat zijn hele goeie, ja. En er zijn dus een heleboel. Werkje, dus namelijk van Jean Dieu. En volgens mij is dat de tekenaar van Paulus de Boskabouter. En dat is eigenlijk dat sprookjesachtige. Hè? Dus, dit is totaal anders. Maar dat vind ik juist zo leuk. Mm-hmm. Nou, dit is Hans Geen Kressen. Mm-hmm. Je hebt volgens mij altijd van die strips met zwart-wit. Mm-hmm. Hele dunne lijnvoering, maar dan wel heel erg gedetailleerd. Was dat van Erik de Noorman? Volgens mij wel, ja. Ik ben gevraagd, dus en hier zo hangt het, dat kleurrijke werk. Ja, we gaan benzine op de achtergrond. Een beetje zo, een beetje passen en meetumpen. Je staat er zelf voor, jongen, je staat er zelf voor. Even bukken. Hé, maar er is nog een ander beroemd schilderij, wat ik hier van jou zie. Ja, dat is een melkmeisje. Ja. Dat is toch niet gek? Melkmeisje, ja, dat vonden ze ook toch wel leuk. Die hebben toch wel... Ja, wacht even, kom even in beeld als je erbij wil horen. Okay. Het melkmeisje staat nu een beetje zo tussen ons in. Tussenin. En... Ja. Ik vind hem nog steeds geweldig. Hij is nog steeds leuk. Jeetje. En ik mag naast de tekenaar van Frank Ken, Guus Vlater, dat is, mag ik hangen. Ja. In de hoek. En Guus Vlater is, of tenminste Frank Ken is de tekenaar die, waar ik eigenlijk door geïnspireerd ben. Ik kan natuurlijk... Nog niet zo goed tekenen als hij, maar ik probeer het wel. Hans, het is de laatste expositie daar, hè, in dat museum. Wist jij dat? Nee. Eeuw. Nou, nu wel. Ja, wat het museum gaat verplaatsen naar dat andere wel, plek. Dat wist ik wel. Vertel, weet jij daarvan? Nou ja, dat hadden ze me ook verteld. Dat het is een ruimte die dus... van iemand anders is, die ze een soort bruikleen hadden. Dat is een hele mooie ruimte. En die wilde dus uiteindelijk toch de boel weer verkopen. Ja, precies, ja. Hé, hoe vond je het om tussen deze meesters te hangen? Ja, dat vind ik nog steeds geweldig. Het kan er nog steeds. Het is nog 3 maanden te bezichtigen. Al 3 maanden kan ik tussen de dode meesters hangen. Ja, want jij was de enige levende die daar... verscheen. De rest was lag al in het graf. Eén levende. Ja, je was de enige levende. Tussen al die kunstenaars in. Nou ja, op zich is dat helemaal niet slecht. Maar we gaan er een eind aan breien. We gaan naar huis. We gaan weer naar Amsterdam. We spreken.